Welkom bij Omroep ZVL. De decembermaand komt er weer aan. En dat betekent dat toch wel heel wat mensen en vooral gezinnen merken dat het wat minder goed gaat, dat ze wat krapper zitten. De stichting 20x5 Challenge heeft daar iets op gevonden. Welkom in de studio, Hetty, Dennis. Dankjewel. Wie is Dennis? Ja, wie is Dennis? Dennis is in het dagelijks leven een fotograaf. En ik werk 10 maanden per jaar om mezelf een salaris te geven voor 12. En de laatste 2 maanden van het jaar ga ik op pad voor de 20x5 Challenge. En zijn we bezig om kerstpakketten te maken voor mensen die wel een steuntje in de rug kunnen gebruiken. Gaan we het zo verder over hebben. Hetty, ja, nogmaals, wie ben jij? Ja, we kennen elkaar wel, maar ja. En ik denk de kijkers misschien ook wel. Maar wie is Hetty? Ja, ik ben Hetty Cornelis. Mijn hoofdbaan is ambulant gezinscoach. Ik kom bij gezinnen thuis die een steuntje in de rug kunnen gebruiken als het gaat om opvoedondersteuning of als het gaat om kind-eigen problematiek rondom gedrag. Ja. Dan zit jij denk ik een beetje in de hoek van de Stichting Keer 5 Challenge, denk ik dan zo ongeveer. Dennis, kun jij eens uitleggen, wat betekent de Stichting Keer 5 Challenge en wat doen jullie? De Stichting 20x5 Challenge staat in de naam voor een groep van 20 personen die bij hun wekelijkse boodschappen ieder 1 artikel in 5-hout kopen en zo samen 5 mooie boxen maken. En wij verbinden eigenlijk mensen die het kunnen missen met mensen die het missen. Dus dat wil zeggen dat mensen die ruimte hebben om een ander iets te gunnen, die kopen de boodschappen extra. Die zorgen voor een gevulde box van minimaal 25 artikelen. Met daarbij nog cadeautjes en vers fruit en groenten aan het einde bij de uitlevering. En de stichting is inmiddels 5 jaar geleden opgericht. Mm-hmm. We zijn begonnen aan mijn keukentafel met 5 boxen te maken. Maar inmiddels is dat uitgegroeid naar afgelopen jaar 52.000 pakketten verspreid over 8 landen. Wow. 52.000, dat is wel heel erg veel. Dat gaat ook niet meer op een keukentafel passen. Nee, dat denk ik ook niet. Nee. Maar je hebt een klein filmpje meegenomen waarin we dat eigenlijk in heel korte een paar minuten kunnen zien hoe dat zich ontwikkeld heeft in de afgelopen jaren. Misschien kunnen we daar even naar kijken. Ja. Merci. Didi Mataba. Kussenen. Dag. Toppie. Wauw. Ja. Ik moet zeggen, ik krijg hier toch wel even kippenvel van wat je daar ziet. Ja, eigenlijk ook een beetje sprakeloos van. Ik zie ontzettend veel boxen. Ik zie ontiegelijk veel producten. En ik zie een kaart over Nederland die eigenlijk, nou ja, toch wel heel veel stipjes kent. Ja, waar dus inzamelpunten zijn. Dat klopt. Eigenlijk is het concept vrij simpel. Mensen die zeggen wij willen meedoen, die melden zich bij ons op de site aan. Krijgen van ons een compleet draaiboek wat in 4 weken tijd of in 3 weken tijd of voor scholen zelfs in 1 week tijd uit te rollen valt. En dus betekent dat ze eigenlijk lokaal kunnen vullen en ook lokaal kunnen uitdelen. Dus wij leveren alleen de draaiboeken aan voor die groepen buiten Zeeland. En binnen Zeeland zetten wij wel de hele actie volop. We hebben inmiddels een 6-tal loodsen die we gebruiken met verdeelpunten, inleverpunten. Loodsen waar we de cadeautjes in pakken, ook loodsen waar we vanuit uitleveren. En dit jaar zelfs een tweede hub vanuit regio Goes. Dus we zijn echt wel flink aan het groeien en ook een aantal vrijwilligers en dergelijke die meehelpen. Even,
het is eigenlijk heel triest dat je met deze stichting natuurlijk succes hebt. Als je natuurlijk van 5 boksen naar 52.000 kunt groeien. Maar blijkbaar is daar dus nood aan. Ja, nou wat wij merkten is dat dit jaar eigenlijk voor half oktober al 8 organisaties zich bij ons gemeld hadden. Mogen we alsjeblieft weer boksen komen halen? En dat zegt dus iets over de urgentie helaas. Terwijl ik natuurlijk liever zou zeggen van joh, volgend jaar hoeven we niet meer te bestaan. Maar ik ben bang dat de groei nog echt niet eindig is, zeg maar. Ja. Het is niet voor niks dat veel mensen toch moeite hebben om de eindjes aan elkaar te knopen. Waar je vroeger voor €50 boodschappen nog best wel wat had, zie je het nou niet meer liggen in het karretje. En dat is toch gewoon echt voor iedereen in de portemonnee te zien. Ja. Hetty, jij mag die boksen brengen. Dat klopt. Mensen die zo'n box krijgen, hebben het natuurlijk niet zo breed. Daar zijn er helaas wel genoeg van in Nederland. Kun jij eens aangeven wat het vooral ook met jou doet, als jij zo'n box mag brengen? Ja, ik doe dat nu volgens mij voor het 4e jaar dat ik boksen rondbreng. Ik ben een ZZP'er, dus het is kleinschalig, maar ik heb meestal 3 of 4 boksen die ik rondbreng. En het is best een hele spannende dag, want ik ga met mijn autootje rij ik naar een plek waar ik de boksen kan ophalen. Die zet ik in mijn auto. Mm-hmm. Ik heb een collega die doet dat ook, dus dan zijn we al aan het appen van hoe laat ga jij de boksen halen. En dat zorgt er eigenlijk al voor een gezonde spanning. Dan zet ik de box in de auto en dan heb ik wel al contact gehad met de gezinnen, zodat ik zeker weet dat er iemand thuis is. En dan ga ik mijn ronde doen. En, door Zeeuws-Vlaanderen? Door Zeeuws-Vlaanderen, ja. En dan heb ik ook wel tijd genomen om eventjes bij deze mensen op het gemakje te landen. Voor deze mensen, maar voor mezelf ook. Want ja, dan bel ik aan en dan doen ze open. Ik zeg, jullie wisten dat ik zou komen, maar niet waarom. En dan probeer ik eigenlijk al meteen de box zo mee te nemen voordat ik aanbel. En dan moet ik altijd nog even teruglopen naar de auto voor het fruit en soms nog wat cadeautjes. En ja, dat is echt wel een hele toffe taak om te doen. Ja. Wat gebeurt er dan met die mensen? Ja, die zijn overrompeld. Het is heel verschillend. Sommige mensen moeten we door de gang om die enorme box naar binnen te sjouwen. Dus er moet soms wel eens wat aan de kant gezet worden. En wat is dat dan? Wat is dat dan? En dan leg ik heel kort uit wat het is. Zeg ik, deze box is aangeboden door mensen. Dat is de stichting 20x5. Dan leg ik in het kort uit. Ik zeg en dat zeg ik ook altijd erbij. Het is geheel anoniem. Dit wordt gedaan door mensen die een ander iets gunnen. Die graag willen delen. Ik zeg ik als hulpverlener ben degene die dan gaat kijken van bij welke gezinnen zou dat goed terechtkomen. En dan bied ik het aan. En sommige mensen met wat kleinere kinderen zeggen van als de kinderen niet thuis zijn, dat gaan we direct, dat zetten we. Even weg. Ja, dat bewaren we voor een geschikt moment. Ja. En bij sommige mensen wordt het meteen opengescheurd. En dat is heel leuk. Een van de mooie reacties dat ik dan 's avonds nog appjes kreeg. Van een moeder. Ze zegt, de kinderen waren zo blij met echte Coca-Cola. En dat raakte mij toch echt wel heel erg. En, er zijn natuurlijk gewoon dure producten in de winkel. Als je niet altijd echt goed op je budget moet letten elke week een boodschap te doen, is inderdaad niet iets van Coca-Cola wat je mee gaat nemen. Want die is natuurlijk een stukje duurder dan het huismerk. Ja, bijvoorbeeld. En het gaat niet zozeer om dat het dure merken zijn en zo, maar gewoon de mensen zijn zo overweldigd dat ze zoiets hebben van, daar komen we in ieder geval, sowieso de kerst komen we daar heel goed mee door. En voor sommige mensen is het brood nodig en voor sommige mensen is dat net dat extraatje wat ze heel prettig vinden om de feestdagen door te komen. Maar ook in Zeeuws-Vlaanderen hebben mensen dit dus nodig? Zijn er dus mensen die dus dit ontvangen? Ja. Afgelopen jaar hebben we denk ik een kleine 80 tot 100 boxen hier neergezet. Met verschillende organisaties, maar ook bedrijven, groepen die inzamelen. Vanuit de Rotary is er ingezameld vorig jaar. Appelaren doet ieder jaar mee om boxen te vullen voor ons. Dit jaar hebben we Douw erbij. Scholen kunnen zich aanmelden om ook als school in te zamelen. We hebben een apart schooldraaiboek voor. En armoede stopt echt niet bij de tunnel. Dus die gaat ook gewoon hier flink door. En we zouden met gemak een veelvoud van die hoeveelheid aan boxen weg kunnen zetten. En daarom kunnen ook groepen zich nog steeds aanmelden. Die zeggen van, joh, ik kan het ook. Want iedereen kent in zijn telefoon wel een groep van 20 mensen. Ik zeg altijd, open je laatste 5 groepsapp. Ja. Pak de buurtapp, pak de sportgroep-app, pak de school-app. Of vraag je met moeders op het schoolplein om mee te doen. En eigenlijk is vrij snel die groep van 20 te vinden.
Ja. En dan kun je nog steeds een budgettaire keuze maken van onze boodschappenkaart met de 20 meest gewenste producten. Waarop mensen kunnen kiezen van ik kies voor een pak suiker van 60 cent of ik kies voor een fles olijfolie van €7. Dat is nog steeds een budgettaire keuze die je dan hebt. Dus iedereen kan op zijn eigen manier zijn steentje bijdragen, maar je kunt natuurlijk ook op je eigen manier. Je hebt net een aantal bedrijven genoemd, maar je kunt natuurlijk ook met inderdaad wat je zegt met de buurt-app, met de straat, met een dorp, waar we er hier natuurlijk best een aantal van hebben. Zeker. Kun je natuurlijk zeggen, joh, maar luister, wij gaan proberen om 1 box te vullen, wij gaan proberen om 2 boxen te vullen. Ik bedoel, het hoeft niet meteen in één keer bij 10 of 20 te beginnen. Dus in feite zou iedereen natuurlijk zich kunnen aanmelden en zeggen van goh, moet luisteren, hey, dit zou ik op touw willen zetten met mijn school, met mijn buurt, met mijn sportclub of wie dan ook. Ja, zeker. We hebben heel veel sportclubs die al meedoen. In de Walcherse kant, en dat zag ik op het kaartje, want daar zijn we natuurlijk begonnen, groeit het als het snelste in de olievlek. Ja. Vorig jaar hadden we 30 middelbare en basisscholen die meededen op Walcher alleen al. We hebben er nog een stuk of 15 in de regio Goes. We hebben verschillende vestigingen van kinderopvang die meedoen om in te zamelen. We hebben veel sportclubs die meedoen, maar ook echt gewoon particuliere groepen. Ja. Die zeggen van joh, dat kunnen wij volgens mij ook. En die beginnen dan. En het mooie is dat de groepen die 1 keer meegedaan hebben, die zeggen van joh, dit is zo tof en tastbaar. Ik zeg ook altijd bij ons gaat er geen eurocent verloren, want dat pak rijst wat je in die koffer stopt, blijft bij die eindgebruiker nog steeds het pak rijst. Er is geen rijstkorrel weggegaan. Er zijn een Ambi-stichting. Mensen kunnen ook sponsoren voor het fruit en voor de cadeautjes die we aanschaffen. Bedrijven doen het ook graag. Dat is dus ook mogelijk. Dat je ook, als je zegt van ik heb geen zin om een groep bij elkaar te halen, dat je zegt van ik wil een donatie doen. Klopt. Okay. Op onze site is een QR-code met een open betaalverzoek. Dus mensen kunnen vanaf 1 eurocent doneren. Er zijn bedrijven die doen adopteren een school. Dus die zeggen ik wil voor 1 school wil ik alle cadeautjes en alle boxen en alle fruit sponsoren. Dus dan zijn ze een bedrag tussen de 250 en de 500 euro kwijt. We krijgen allemaal een vermelding op onze site als vriend van de stichting. En zodoende proberen we eigenlijk allerlei verbindingen te leggen. En voelen we ons meer een verbindingenofficier soms dan een hulpverlenende organisatie. Maar jullie zijn zelfs volgens mij internationaal gegaan inmiddels. Ja, dat klopt. We zijn inmiddels met groepen actief in 8 landen. Dat komt ook omdat mensen zeggen van joh, ik heb een zus in Canada wonen, ik heb een broer in Spanje en ons bedrijf is gevestigd in heel veel verschillende landen. Dus we hebben groepen inmiddels in Canada, Amerika, Engeland, Frankrijk, Duitsland, Spanje. Volgende week heb ik een online overleg met de Rotary in Duitsland. Omdat die het daar willen gaan uitrollen. Ja, dus dat had ik ook echt niet kunnen vermoeden toen ik dat 5 jaar geleden aan mijn keukentafel voorstelde. En feitelijk ben je 5 jaar geleden begonnen hiermee om te zeggen van ik steek geen geld in kerstkaarten dit jaar. Klopt. Ik ga er namelijk iets positiefs mee doen. Ja, ik dacht de zonde, want het is niet heel duurzaam. 99% verdwijnt in het oud papier. Stopte er best wel wat tijd en geld in. Als fotograaf wil je dan toch iets bijzonders aan je relaties geven. En ik dacht eigenlijk, dat heel zonde. Die 500 euro kan veel beter besteed worden. Ja. En zo ben ik dus begonnen om aan mijn keukentafel letterlijk 5 boxen te vullen. En dat was eigenlijk binnen een mum van tijd was dat gebeurd. Ik vroeg een aantal collega-ondernemers uit mijn businessclub van BNI, Michiel de Ruiter. Willen jullie met me meedoen? Iedereen zei unaniem ja, dat doen we. Ja. En voor ik het wist hadden we echt mega volle boxen met zelfs nog cadeaubonnen van supermarkten, van een HEMA voor schone lakens te kunnen kopen of voor pyjama's voor kinderen te kunnen aanschaffen. En binnen no time was het eigenlijk geregeld. En toen dacht ik van als het zo simpel is, dan moeten we dat kunnen uitrollen. Toen zijn we groter gegroeid jaar erop naar 22 Zeeland breed. En toen dacht ik van als groepen dit zo makkelijk kunnen oppakken, dan gaan we het ook professionaliseren. Website gebouwd en inmiddels is de website al actief in 3 talen. Zijn we met allerlei groepen over heel de wereld, krijg ik dan berichtjes vandaan dat ik denk van joh, hoe tof is het dat ze ergens in Spanje bezig zijn met ons draaiboek en onze posters ophangen in het Engels. En ja, dat kan ik nog steeds een soort van. Ik dacht de allereerste keer toen ik al die berichtjes binnenkreeg na een internationale nieuwsbrief, dat ik gehackt was. Want ik kreeg letterlijk de eerste berichtjes kwamen vanuit India en zo volgde de tijdzone zichzelf op. En zo kwamen er steeds meer groepen bij. Dus dat was echt heel verrassend om te zien. Hetty, we gaan natuurlijk niet in detail treden, maar hoe maak je. Welke mensen komen daarvoor in aanmerking? Ja, dat is wat ik daar. Ja, die keuze die mag ik maken als ZZP'er, als ambulant gezinscoach. En daarin krijgen wij, want ik doe dat samen met nog heel veel andere mensen, want al die pakketten, daar worden keuzes in gemaakt. Ja.
En wat daar zo mooi aan is dat eigenlijk door de professionals die met de gezinnen in aanraking zijn, dat die keuze maken. Dat is wel mooi. Ja, Want jullie staan best kort op zo'n gezin. Ja, en dat heeft ook, nu dan niet meer voor mij, maar het heeft ook een soort anonimiteit. Dat ik niet het gevoel heb als ik die keuze maak, zo van, doe ik het dan wel goed en doe ik dan niet tekort voor die of die of die. Dat gevoel heb ik nog nooit gehad en dat is met name door de vrijheid die er vanuit Dennis van oorsprong 4 jaar geleden begon. Zo van, jij weet, jij als hulpverlener weet wie daarvoor in aanmerking komt. Ja, dus dat heeft mij ook altijd het gevoel gegeven, als het dat is, dan doe ik dat ook. Want als het ergens belemmerd zou werken, dan zouden het grote dilemma's worden. Terwijl dat het eigenlijk simpel, zo is het begonnen. Het is simpel begonnen en we willen het simpel houden. En dat vind ik heel prettig. Maar hoe meer mensen boksen, gaan helpen om boksen te vullen, zeg maar, al dan niet met buurtclubs of bedrijven of wat dan ook, hoe meer mensen, hoe meer gezinnen er geholpen kunnen worden. Klopt. We hebben inmiddels contact met een kleine 40-tal maatschappelijke organisaties verspreid over heel Zeeland. En ook daarbuiten inmiddels, ook in Zuidwest-Nederland, richting Brabant zitten we ook al. Die we dus ook kunnen zeggen van, joh, je hebt afgelopen jaar meegedaan en je mocht 25 gezinnen aanleveren. Ja. Komend jaar mag je er 30 of mag je er 40 of mag je er 50 doen. En dat is omdat we dus ook steeds aan het groeien zijn en dus ook daarmee kunnen waarborgen dat het gebeurt. Dat het inderdaad steeds meer mensen... Het bijzondere is, ik word dan ook wel eens gevraagd van, joh, maar kunnen die organisaties dan zoveel gezinnen leveren? En dan zeg ik van, ik bel dan op, jullie mochten vorig jaar 50. En dan vraag ik of ze er 75 kunnen. Dan zeggen ze, joh, we hebben vorig jaar 1100 aanvragen gehad voor hulp. Dus die 75 gezinnen is voor ons bij wijze van nog te makkelijk zeg maar, om te vinden. En dat is ook waarom wij zeggen, wij leveren anoniem uit. We weten niet waar het blijft, maar we vragen wel aan alle hulpverlenende instanties om ons de gezinssamenstelling te vermelden, zodat we nog kunnen maatwerken. We behalen bijvoorbeeld bij een vader met 2 tienerzoons halen we het maandverband eruit. En bij de tienerdochter stoppen we er extra maand bij, zeg ik altijd maar. Ja. En we kunnen ook dan inderdaad de cadeautjes op maat afstemmen. Dus een jongen van 6 koopt iets anders dan een jongen van 16. Ja. En zodoende maken we er nog echt een soort van maatwerkpakketten van. En dat is iets waarom ik zeg, als een organisatie mag kiezen uit zijn 200 cliëntenbestand van je mag 50 gezinnen aanleveren, dan zorgen hun echt wel dat het goed terechtkomt bij de juiste gezinnen. Ik ben blij dat Hetty en haar collega's dat altijd weer voor elkaar kunnen krijgen. Ja, jij noemde ze net de kerstengel. Ja, een van de kerstengelen. Ik zeg altijd, zij zijn een soort kerstelfjes, kerstengelen die de pakketten mogen rondbrengen. Mooi. En we hebben een boxmatcher die eigenlijk de groepen die verzamelen in contact kan brengen als groepen zelf geen gezinnen kunnen vinden. Want sommigen hebben wel netwerk met hulpverlenende instanties, anderen zeggen, ja, ik heb echt geen idee waar ik die zou moeten vinden. En daar kunnen wij dan weer een bemiddelende rol in spelen. Als mensen meer informatie willen? Ja. De website? De website is www.20x5challenge.nl. En dan 20 keer 5 is in cijfers geschreven? 20x5, om het zo maar te zeggen. Oké, helemaal mooi. Dan kunnen ze alle informatie vinden en dan kunnen ze naartoe gaan. Zeker. Dan hoop ik dat je van het jaar weer zo'n succes hebt. Ondanks dat het eigenlijk niet leuk is dat dit een succes is. Nee, dat klopt. Maar dan hoop ik eigenlijk heel van harte dat jullie van het jaar al die adressen inderdaad kunnen voorzien van een mooi kerstpakket. Dus dank jullie wel dat jullie hier in de studio zijn. Dank voor de uitnodiging. Graag gedaan. Dank voor de toelichting. Ik vind dit een fantastisch initiatief als ik deze pakketten hier zo zie. Dus dank jullie wel voor al het werk dat jullie daarin doen en nog gaan doen deze maanden. Top. En dan wil ik de kijkers bedanken voor het kijken naar deze uitzending. Mochten jullie meer willen weten, ga gerust naar de website van de 20x5 Challenge en graag tot een andere keer.